Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En het belangrijkste bericht is dat er aangifte is gedaan tegen Luigi van Eijten, die juist zelf in de afgelopen weken 2 keer zelf aangifte heeft gedaan. Hij noemt het zelf over de goklicentie-schandaal op Curaçao. Maar er zijn mensen die vinden dat zij nu valselijk beschuldigd worden. Er is een officiële aanklacht ingediend tegen Luigi van Eijten wegens vermeende valse beschuldigingen en laster. Dat schrijft de Extra vandaag. Mario Fiorini, Vedra Hanst, IGA Group Limited en IGA Trust BV ontkennen de aantijgingen die Van Eijten heeft verspreid en beschouwden deze als ongegrond en misleidend. De advocaat Alicia Blonk zegt dat de beschuldigingen in de rapporten van Van Eijten misleidende informatie bevatten. Er zijn volgens haar ook geen feiten die de claims ondersteunen. Er is dus geen substantieel bewijs, aldus de advocaat Alicia Blonk. En zoals bekend heeft Luigi van Eijten, lid van het bestuur van de partij PAR, onlangs 2 verschillende aangiften gedaan. Onder meer tegen minister Silvania, maar ook tegen de mensen die nu een aangifte tegen hem hebben gedaan. Vliegtuig Laser maakt noodlanding. Dat gebeurde gistermiddag. Een vliegtuig van de Laser Airlines maatschappij vertrok iets na 1:30 richting Caracas, maar ter hoogte van Bonaire moest worden omgedraaid omdat er rook uit de motoren kwam. Daarop werd een noodlanding gemaakt en die is verder goed verlopen. Maar het vliegtuig is nog wel op Curaçao om nader onderzocht te worden. Het gaat om een MD-82. Jaime Córdoba is overleden. Treurig nieuws, een van de kopstukken van de partij Pueblo Soberano. Vanaf het begin van de partij was hij altijd betrokken. Hij was onder meer minister voor de partij, statenlid. Hij is ook fractievoorzitter geweest. Hij is leider van de partij geweest. Maar op het allerlaatst van zijn politieke carrière heeft hij zich van de partij afgekeerd en werd hij onafhankelijk statenlid. Hij is in Nederland overleden op 74-jarige leeftijd. En voordat Córdoba de politiek inging, was hij vooral bekend als agent. Hij was hoofd van het wijkteam Otrabanda en zeker in de periodes rond carnaval was hij duidelijk aanwezig op straat. Namens Extra heel veel sterkte aan de familie. Gouverneur staat stil bij 70 jaar statuut. Dat werd groots gevierd in het hele Koninkrijk, maar ook hier op Curaçao, waarbij bijeenkomsten waren in het paleis van de gouverneur. Er werd gesproken over het statuut dat nu 70 jaar bestaat. Er werd gekeken naar wat de ontwikkelingen nog kunnen zijn. Moeten we verder gaan met het statuut of niet? En er zijn heel veel pleitbezorgers nog van het statuut. Maar ook veel mensen die kritiek hebben. De grote man achter het statuut is natuurlijk Dr. Moises Frumencio da Costa Gomes. En er werd ook stilgestaan bij zijn standbeeld. Dat is op het Gomesplein in Punda. En daarmee werd eer betoond aan iemand die hard gewerkt heeft om het statuut daadwerkelijk tot stand te krijgen. Schoonmaakwerkzaamheden bij Biesheuvel. U weet het, zodra er veel regen is op Curaçao, is er in de omgeving van Biesheuvel, vooral bij de Snipweg, heel veel wateroverlast. Elke keer is dat vervelend voor het verkeer al daar. En nu is er afgelopen weekend hard gewerkt om de afwatering te verbeteren. Het gaat om de zogenaamde duikers. Dat is het uit beton gemaakte pijpen waarbij het water naar weg gezogen weg kan gaan als het hard regent. Dat was nu niet schoon en daar ligt vaak planten, bomen, dat soort zaken voor. Daar werd hard aan gewerkt om de volgende keer dat er weer veel regen valt te zorgen dat het water zich snel kan van de weg kan. Ik moet het goed zeggen, dat het water snel weg kan gaan van de weg aldaar. Gevaarlijke situatie voor verkeer, meer verkeersnieuws, want op de Schottegatweg Noord is sprake van een enorme overlast van een boom. Het is ongeveer ter hoogte van het Marnix College. Fotograaf Ramses van Kool heeft daar beelden van gemaakt, omdat het een gevaar kan opleveren als er niet snel wat aan wordt gedaan. En u ziet het op de beelden. En dan gaan we nog naar het nieuws dat Extra vanaf vandaag de Missa di Aurora opneemt en op de
verschillende sociale media en pagina's van Extra is dat te zien. Veel mensen op Curaçao gaan 9 dagen lang vanaf 5 uur 's ochtends naar de kerk. Dat zijn de zogenaamde dageraadsmissen. Volle kerken, maar niet iedereen kan erbij zijn. En ook in Nederland wordt er naar uitgekeken en daarom heeft Extra besloten dit elke dag te filmen. 5 uur 's ochtends lokale tijd, 10 uur Nederlandse tijd op de sociale mediapagina's van Extra. Kan iedereen die dat wil de Missa di Aurora op Curaçao volgen. En dat is positief nieuws. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 0613642945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba. Daar heeft de kustwacht 350 kilo cocaïne onderschept. Dat gebeurde in de late avonturen van donderdag 12 december. Het is gisteren bekendgemaakt. Toen heeft de kustwacht Caribisch gebied een verdachte boot onderschept die in de richting van Aruba voer. Het gaat om een Dash 8 patrouillevliegtuig dat zag dat er een bootje was. Die werd vanuit de lucht gevolgd en tegelijkertijd vertrok er een Metal Shark patrouilleboot vanuit Savaneta in het oosten van Aruba om de situatie op zee te analyseren. Bij aankomst troffen de autoriteiten een boot met 4 mannen aan boord. Deze gooiden verschillende zakken overboord, maar die wist het kustwachtpersoneel allemaal weer binnen te brengen. Het gaat om 4 Venezolaanse mannen die zijn aangehouden en de drugs zijn overgebracht aan de unit georganiseerde criminaliteit van het Korps Politie Aruba. En de mannen zijn ook door hen gearresteerd. Dan gaan we naar Brazilië, want de Braziliaanse president Luiz Inácio Lula da Silva is gisteren ontslagen uit een ziekenhuis in Sao Paulo. Dat gebeurde na een spoedoperatie vorige week om een intracraniële bloeding te behandelen. Dat is dat er bloed in het hersenweefsel terechtkomt. Hij toonde zich fier op zondag en de 79-jarige leider verscheen bij een persconferentie om te laten zien dat alles goed met hem ging. De artsen boorden om de druk te verlichten in zijn schedel. Een licht hebben ze daarin geboord. En dat heeft allemaal te maken met een val van de president enkele maanden geleden. Hij moet het voorlopig 15 dagen rustig aandoen, zei de cardioloog tijdens de persconferentie. Maar voor de rest is hij helemaal gezond. Lula is inmiddels 79 jaar. Hij sprak de journalisten toe en droeg daarbij een hoed om de verwondingen te verbergen. We houden het voor u in de gaten, net zoals we alles voor u in de gaten houden hier in de regio, om u op de hoogte te houden van al het nieuws. Dat doen we morgen weer en ik hoop u dan weer te zien. Tot ziens, dag.